We hadden nog het te doen vandaag. We zijn de eerste keer in de 20 jaar. Dingen lopen anders dan we misschien die dag hadden. Maar we moeten één ding vooral doen, even niet vergeten. Normaal zou ik hier niet staan. Dan zou Jos ik staan, Jos en Annie. 22 jaar. 2 keer 11 jaar bij de boerenbroer. Helaas ziek. In het ziekbed. Dus we moeten wel intern nog een keer kijken wie we dat regelen. Maar dan hadden we natuurlijk Kerry op de bühne gehad. Om die even nog een presentje mee te geven en een dankwoord te geven. Maar we hebben nog iemand. Boerenbroer heeft ook het bestuur. Anders wordt het allemaal niet mogelijk. En in het bestuur hebben we ook een secretaris. En deze secretaris die is 1 keer 11 jaar in functie. Ja, Mario, ik geef het niet. Ik zie je van hier niet weer. Maar de loop net in de functie. En we moeten rustig kunnen komen. En toen maar één keer, die vergeet het net. Ja. Goed Mario. 1 keer 11 jaar alweer hè. Zeg maar weer de 10 vluggen. Moet ik het geschreven weer? Mario schreef. Moet ik het uitgestuurd weer? Mario stuurt uit. Kun je het zwemmen? Mario regelt het zwemmen. Toen kan je nog wat van doen op die begon. En doen dan in Mario regelen. Mario, en zo wil ik tegen u handigen. En Airborne. We mogen een applaus bieden. En om in het krampje te zitten, hoort er natuurlijk ook een kleurtje bij. Leuk, proberen. Dank u wel. Dank u wel. Mario, bedankt voor al die dingen die je al gedaan hebt. En nog allemaal misschien nog eens doen. Dank u wel. En, wat heb je ervan gevonden dit jaar? Laat ik eerlijk zijn, Peter. Ik ben niet getrouwd, hè, dus ik ben teleurgesteld. Nou, maar ik zit hier wel met 2 in eerste instantie lesbische vrouwen die. Ja. Waarvan ik van over heb genomen en dat is goed gegaan daar. Ik heb mijn best gedaan en Geur ook trouwens. Dat dacht ik. En we hebben samen de soort bezig gehad. Ik wil Helemaal. net zeggen, laat ik één ding voorop stellen. We hebben echt een super seizoen gedraaid en daar ben ik heel trots op. Ik ook. Ik ben sprakeloos. Ik ben helemaal op. Mijn stem is op. Ik ben klaar. Het was super gaaf. Net getrouwd en doen we helemaal naar de kloten. Zo gaat het in de huwelijksnacht, Peter. Ik heb er ervaring met. Dat doen we het weer. Maar gewoon echt top. Helemaal super. Joanne, dankjewel. Veel zo trots op u. Veel hebben ons best gedaan, veel hebben georganiseerd. En geholpen. Geur ook. Zeker. Van Werkers Willem. Van Werkers Willems en van. Oké, ja, en dit jaar is er iets heel bijzonders. Ja, kent je ons daar een beetje gaat over vertellen? Les gekregen je het altijd. Ik heb gewoon niet doen. Maar die gaan allemaal niet. Leuk! Zit er met je? Oh, we zitten hier. Ja, ik ben ook aan. Zijn mooie mensen van Amsterdam. Jongens, gedaan. Ja, zo kan ik snel met je aan. Mag ik voorstellen? Dit broer die van 2009. Daar is het al! Ik heb het al samen gezet. Oké, ja, en ja, net ook kunnen zien, toen waren er 2 dames, maar wie is het dan eigenlijk? Ja, Peter vond het niet leuk als toen het al wist van tevoren, dus we hebben het echt speciaal voor dit. We hebben het voor dit gegeven, ja. Ik denk dat... Oh.